Eindelijk was Joert aan begonnen met het uitbaggeren van de boontjes. De vaargeul tussen Haas en Kwawetterzoon. Al zo'n 1939 vreeg je de beroepskippers om deze maatregel. Door het onjippe wetter is de haven nou maar op beheinde tijden voor de vrachtskippen bereikbaar. Met de jippere vaargeul wordt dat beter. Deputaire Poepjes zocht mogelijkheden voor heel Friesland. Dat je zeggen dat wij heel graag willen dat het binnenvaartvervoer over het Van Hariksma-kanaal echt goed handen en voeten krijgt, dan is het uitjipje van de boontjes daar een heel mooi begin van. Ook de beroepskippers binnen blied dat na 60 jaar de vaargeul ompakt wordt. Boven dat krijgt de haven meer mogelijkheden voor containertransport over het wetter. Men kan langer door de boontjes varen. En men heeft becijferd dat dat op jaarbasis ongeveer 1,5 miljoen euro scheelt. Dat men dus minder aan kosten kwijt is voor het transport van goederen van Harlingen naar het westen des lands. En als je daar dus de schepen voor bekijkt, dat schepen die zijn 11,5 meter breed en ze zijn zo'n 115 meter lang. En als dat soort kostbare schepen maar 2 uur tijd hebben om over de Waddenzee heen te komen van Harlingen naar Cornwall of omgekeerd, dan begrijp je wel dat het heel erg dringend was dat er nou eens wat aan gebeurde aan die vaargeul hier. Staatssecretaris Joop Atsma, persoonlijk naar Haas kwam voor het officiële start zijn, zocht ontwikkelingsmogelijkheden voor Haas als havenstad. Haas is toch een beetje de poort naar die Slamata en van daaruit ik net al in de richting Zwolle. En dat achterland maar ik richting Amsterdam. Dus ja, in mijn beleving is het een belangrijke vaarverbinding. Helpt Den Haag dan met de provincie net achterblijven. Deputaire Poepjes wil ook de vaartverbinding naar het achterland aanpakken. Je zit te denken om minimaal 30 miljoen euro. Dat is net onbenocht, maar dat je zeggen wat wij daarmee doen willen. Het binnenvaartvervoer stikken meer de rond, Jan, dan denk ik dat het goed besteed geld is.